Ja. Leef vastelavondsvierders hier te boeken. We beginnen het heel officieel. Want dit is nu alweer mijn laatste speech. Oh, als prins. Ja. Ik stond hier, wat Björn al zei, bijna een jaar geleden. Oh, in een nieuw pakje, fris, helemaal nieuw. En dan deed ik mijn eerste speech. Dan zei ik ook voor de allereerste keer, laat gaan! Heerlijk, dat heb ik ook voorgehouden. En ja, ik ben begos, ik werd de grote prins van de Kwekkerte. En dat heb ik begonnen met 2 geweldige adjudanten. Ik vond ze al leuk, hè? Maar nu vind ik ze nog leuker. Ja. Het viel me op dat ik al vanaf dag 1 echt heel erg warm werd opgevangen door de vastelavondsvierders hier van de Boekel. De box maken, hè? Nee, maar dat niet een 8 euro een box maken. Als je kijkt, dat zit dat hier uit. Dat weekend voelen we op. Dan kruipen ze op dat zit. Dat pakt die zo naar achter als die kip aan. Oh, hij springt ook niet in. 10 seconden heb ze hem zelf te staan. Dat is een stiekem voor ja, de pijl daar was er niks voor te doen. Dat is een knie. Ja, die is zo hoor. Ik heb precies 10 seconden. Chic, super chic. Lang naartoe geleefd. Lange tijd overbrug en ja, nu eindelijk de packs gaan. Jarenlang met de kansvereniging met je lopen. Dat voelde heel erg chic, ik kan niet wachten. Oké, ja, kan je zich eens voorstellen aan de keer? Zeker. Ik ben Jules Goerts, dadelijk Prins Jules de Eerste. 24 jaar. Ik woon al mijn ganse leven hier op Boekel. Ik ben vrijgezel. Dat is voor de oplettende kijker. Ik werk als HSE-officer bij Caradon Stelrad, dus we hebben een schone radiator nodig, die kan zich bij mij melden. Ja, voor de rest, ik laat me overkomen wat me dit seizoen overkomt. Ik heb er ontzettend veel zin in. En je sluit het met de zenuwen? Dat wordt net wat erger. Ik moet zeggen dat ik er nu nauwelijks last van heb. Het heeft meer plaats gemaakt voor heel veel zin. Oké, en kan je het motto vertellen? Zeker, dat heb ik ook. Mijn spreuk is eigenlijk gebaseerd op het feit dat ze vastelavond met moest maken. Dat ze vastelavond moest beleven, dat ze moest proeven. En om te weten wie schoon het is. En daarom is mijn spreuk, maak het met. Schone vastelavond. Dankjewel. We staken een liedje, maar ja, die kom ik daar gewoon. Pak zo die bal uit je microfoon. Wat je met hem? Ja, dat is ook wel liedjes, maar dat zie je ze gewoon. Ja, dus heb je gegeven. Oh, dat is maar dat zie je oppakken en hoe is kwijt. Dat is even als je de kans krijgt, net je app nog op deze kennis die gereageerd hebt. Heb je gevraagd voor de tweede versie op die CD, de fiets gewoon een stuk. Maar ik denk dat dat moet doen, dat voor de tekst niet kennen. En gewoon spanning et cetera, dat kent er maar één rijden. Oké, dan gaan we doen. Liedjes goed. Kom maar. Omgoffel! En Jules weer! Goedenavond allemaal. De boerenbroeder van harte welkom. Wij zijn in een koppeltje en we mogen nooit iemand binnen. Hè? Verzin zoiets.
Ik zou u heel graag allemaal een beetje naar voren hebben, verbieden neer. Kom een beetje hier naartoe. We hebben een nieuwe prins in de aanbieding. Achter van de zaal komen, hup, over die houten vloertjes naar voren toe. Zeg, kom weg zitten. Ik kom binnen zeggen van die vuur is een peer van niks. Aardprinsen, dom ik een één plezier. Kom hier naar voren toe. Ik denk dat we gaan beginnen aan de Prinsuitroping 2017. Maurice. Veel nummer ik dit. Nooit Cowboy und den Jaderik. De themaavond. Vastelavond is morgen. Dan hebben we hier 2 Indianers. Met Andy Cowboy. Dat is even. Maar we hebben ook 2 typisch. Een ene weg. En dan weer een spoelstil. Ik kan verraaien dat de vreugd moet erachter komt. Is er een jongen of een aaienprins? Dat gaat gebeuren aan het vervolg van ons intro. We gaan dit jaar 30 jaar schrijven hier op de boeken. Begin je al te vullen. De nieuwe hoogheid van 2017. En te zien hoe we over in de bank zitten. Hij wil doen. En we laten hem zitten. Zenuwen spelen doen wie naar wachten. Hebben we veel zin in het feestje met onze nieuwe burger, ja? Halve liters weer. Ik kan het voorstellen aan de nieuwe dorpslustige hoogheid van de Kwekkerte 2017. Hier terug, de nieuwe prins van de Boekel. Prins, laat ik zien! Prins Jules, de eerste! Beste weer van ons al. 3 dagen op de wereld vieren. Kom weer op door het getuur. Met de leeuw en onze nachtegaal. Dat je het beste goed, dat snap je wel. Want samen kom weer eens op de gaaien. Zijn niet gehaaien in elkaar. Iedereen die hier nog Limburger is weer vaste. De nieuwe dorpslustige hoogheid van de Kwekkerte. Prins Jules de eerste. Hey Jules, wie staat er met de zenuwen? Was er vandaag rammelde dat tandje nog van zenuwen? Of van het gevoel dat we er een feestje van moeten bouwen? Wil ik heel graag het woord aan dich overgeven als kerstverse nieuwe heerser
van het kwekkerriet. Dankjewel. Dankjewel. Björn. En dankjewel iedereen die aanwezig is. En dan pak je een beetje erbij. En dan moet ik zeggen, leef, kuurkukjes, kwekkerten, kwekkerinnetjes, hoeskwakers, boerenbroerlof, aardprinsen en sterrenflikkers zing ik dat? Kan zien, ja, sterrenflikkers zegt hij. En natuurlijk leef Anne vastelovensstierders hier aanwezig. Geweldig zoon. Het jury zit hier op Prinsenbal. En ik moet zeggen, wat is het toch geweldig zoon om hier in deze kwekkertepool uit te mogen komen als prins van de kwekkerte. Een vereniging hoe we gaan kiezen met Metloop. Als lid van de Rock van Elle. Maar ik denk dat dit jaar ganz anders gaat werden. Een jaar als prins. Ja, ik ga hem beleiden. We gaan terug naar oktober ergens. Ganz aan het begin. Wie is door onze volks worden opgebeld. Om 11 uur ergens. Ik denk ja, ik kom net het bed en één been in bed. Belt en ik op en een stom smoesje dat je naar me toe moest komen. Toch maar gedaan. Kom ik aan. Zo de Prinsencommissie dan. En vanaf toen is de bal gaan rollen. Vanaf het moment dat ik wist dat ik prins zou worden, wist ik ook dat er alleen ook dingen geregeld moesten worden. Onder andere dat papa en mam ingelicht moesten worden. Want ja, ik woon in Toes. Dus afgelopen donderdag horen ze dat ik prins zou worden. En dat zie je de kooi maar een orde moesten maken. En voor mij moesten regelen. Geweldig, geweldig. Maar ja, dit alles kan ik natuurlijk niet alleen doen. Heel zeker niet. Ik ga het samen doen met u, met de raad, met alle andere vastelovensvierders. Maar vooral met adjudanten. En ik kijk richting de bijkant van de zaal. Want daar staat er een. De heel dichtbij staat. De weet nog vastelovensvierder is. Maar de eerste adjudant is mijn broertje Bob. Geweldig hè, steek omhoog maar doe een sterrenflikkers pekste. Maar, de criteria heel zo je dan de pek staan. En dan zit je natuurlijk allemaal benieuwd naar een ander adjudant. Ik heb die eens gepakt met de Rock van Elle, want die mensen die lopen al het ganse jaar met me met. Dat zijn eigenlijk al adjudanten. En de andere die weer de kant van de zaal op. Weer richting de sterrenflikkers. Eén is hij heel zeker weet wat vastelovensvier is. Eén is hij jeugdprins is geweest. Eén is hij volks van de hoeskwakers is geweest. Dominique Klunkes. Deze zegt het vuur, maar ja, ja, vuur met z'n drieën. En vuur. Dat is allemaal een hele soort die je tegemoet. Als prins, als adjudant, als carnavalsvereniging, wat je doet. En daarop is eigenlijk ook bij je spreuk gebaseerd. Wat ze daarin moesten beleven, moesten proeven, moesten ruiken, moesten metmaken om te weten wie schoon het is. En je spreuk is dan ook, maak het met, hoe cool!